What a loving God is He. Out of His great love He picked me up, set my feet on a sturdy rock. Out of His great love I learned the meaning of salvation. Out of His great love, now I shout His praise through all my days. For His endless. Goedemorgen alla. Dit is september de 13e, klokkeens morgens. Dit is je dankens uit Gottes woord. Met Mr. John Peters. Je hebt 1250 KIKZ. Set my feet on a sturdy rock. Out of His great love I learned the meaning of salvation. Out of His great love, out of His great love He picked me up, set my feet on a sturdy rock. Out of His great love I've learned the meaning of salvation. Out of His great love. Amen. Iets in een grote lijf. So, we hebben nu de laatste 6 weken, oder de laatste 6 programma's, hebben we ons gevierd van Psalm 23. We zijn in het Psalmenboek en denken aan dat een psalm, dat is een lied, dat is een gedicht te God, over God, en dat is te zingen. De Israëlieten, dat Hebräische volk, David zijn mensen, die wilden dit gezongen hebben. David heeft zoveel een nieuwe psalm geschreven. Finden wir dort einen Psalm, wo uit Duivenhort geschrieben wordt van lieden, van schwere tijden, besonders die delen wat hij van König Saul pflichten muss en een hele woontijd. Dort zijn de schönste psalmen komen van daaruit, van beide niet zo. En dat is wat het leven schafft. Die zijn dat beste, schmackste gold, dat is daar tot heutste 4 gegaan. En hier zijn schöne psalmen wat David geschreven heeft, en die komen niet schwere tijden uit lieden. En dan zijn de psalmen van was God loven en prijzen, wie God is, wat hij gedaan heeft. En dan zijn de psalmen van, dat is een lied, dat is een gezang, naar waar wie God is, hoe gnädig, hoe barmherzig hij is. En verder is dat een psalmen van, was moet ik uitspreken, uit woord, of uit leidel, uit een schrien. David heeft vinden gehoord wat jengam gewas zijn. Er zijn ook psalmen waar geschreven werd van zijn vriend. Haar naam, sozusagen, im Regengesprek met Massa. We waren nog in psalmen even bekeken van wo David zijn beste vriend, wo hij toch im tempel gegaan weer met den. Die heeft am sozusagen im Regengesprek. En dan sprak David zich uit. En hoe jij het aan je immer naar God, wat am treusten dat, wat am rechnen wordt. Maar vandaag jank ik me dat längste psalm te bekijken, hier in weniger 15 minuten. En je weet wat dat längste psalm is, is sogar dat längste kapitel in de schrift, dat is psalm 119. Want je hebt sogar mensen die hebben niet weinig geleerd, dat moet ik een dag uitleggen te zijn. En psalm 119 heeft sozusagen een thema, en dat is David zijn leven voor Gottes woord. Nog eenmaal David zijn leven voor Gottes woord. Hij namt het gewöhnlich Gott zijn Gesetz, oder Gott zijn Führungen, Gott zijn Wert, Gott zijn Sei, en Gott zijn Prinzipien, en Gott zijn Weg. Dat zijn verschiedene noemen wat hij heeft voor Gott zijn woord. En zo, hij vangt onze sted, wohl denen die ohne Tadel leben, die im Gesetz des Herrn wandelt. Hij gebruikt het woord Gesetz. We waren dat bloß naam Gott zijn woord, wanneer ik ervan reden wil. Wohl denen, die sich an seine Zeugnisse halten, hier ist noch ein Wort für Gott in Wort, das ist Gott in Zeugnis, die ihn von ganzem Herzen suchen, die auf seinen Wegen wandeln, hier ist noch ein Wort für Gott in Wort, das ist Gott in Weg, und kein Unrecht tun. Du hast geboten, hier haben noch ein Wort, seine Geboten, fleißig zu halten, deine Befehle. Oh, dass mein Leben deine Gebote mit ganzem Ernst hielte. Wenn ich schaue allein auf deine Gebote, so werde ich dich zu Schanden. Ich danke dir mit aufrichtigem Herzen, dass du mich lehrst, die Ordnungen, hier ist noch ein Wort, die Ordnungen von Gott, deiner Gerechtigkeit. Deine Gebote will ich halten, verlass mich nimmermehr. Wie wird ein junger Mann seinen Weg unschriftlich gehen, wenn er sich hält an dein Wort? Ich suche dich von ganzem Herzen, lass mich nicht abirren von deinen Geboten.
Ich behalte dein Wort in meinem Herzen, damit ich nicht wieder dich sinnige. Gelobt seist du, Herr, lehre mich deine Gebote. Ich will mit meinen Lippen erzählen alle Urteile, hier ist noch ein Wort für Gottes Wort, seine Urteile deines Mundes. Ich freue mich über deinen Weg, deine Zeugnisse, wie über allen Reichtum. Ich will nachsinnen über deine Befehle, ist noch ein Wort, besinne Befehl, und schauen auf deine Wege. Der Psalm 119 1:15 en hij een beetje een beeld van wat de andere versen zijn in het längste kapitel in de schrift. Dat is hoe David Gott zijn woord loven deed, hoe God verspreekt, hij wordt die boten houden zo goed als hij kan, hij wordt God zegen en hij wordt met deze nu leven. En zo, wanneer ik aan dit Psalm 119 denken, dan ik ga hier de week even nieuw gedacht en iedere Mal in Psalm 119 gelezen deze week, zum Breitmerken van deel, dan val ik David zijn life, zijn Iver mehr so zu sein, auf Englisch zu sein, his passion for God's word. Dit weer een woord wat God te Mose gegeven had, de eerste 5 Beker in het Oude Testament, de eerste 3 vijfde Mose, dat boek Richter, dat boek Ruth en dat boek vielleicht, oh ja, die erste und zweite Samuel, die werden hier noch nicht geschrieben, aber die andere werden. Vielleicht das Buch Hiob ist da noch geschrieben worden. Und so, wenn die meisten Menschen würden sagen, dass Moses hat das Buch Hiob geschrieben. Gott hat ihm das offenbart. Und so hier ist eine Life für Gottes Wort. David hat eine große Life für Gottes Wort. Warum so eine große Life? Weil das Wort Gottes ist die Antwort für uns Leben. Mijn vriend, wer nur Gottes Wort leeft, nur diese Vers nu, der wird sicher gehen, der wird Frieden haben, der wird Freiheit haben. Und dann sage ich das hier in ans Vers so gut, dass der wird nicht mal singen. Alright. Hier will ich aufpassen, was ich sage. Singen dürfen wir alle. Das sagt das Wort Gottes auch. Aber hier sagt das, redet alle von auf den reichen Weg gehen. Und so, wo kann ein junger Mann auf dem reichen Weg bleiben? Dann sagt David ganz leicht. Und er sagt gleich, oh, so und so viel in der Schule gehen, so und so viel Lessons haben, so und so klug sein, oder so und so viel Geld haben. No, er redet bloß von, der junge Mann, der sich an Gott in gut hält, der wird auf den rechten Weg gehen. Weißt du, warum David so eine große Liebe hat für Gott in Wort? Wegen der Wort Gottes als die Antwort zu finden. Mein Hart ist diese Weg gebrochen worden, vielleicht mit den Tod. Über den jungen Mann, der die Schulnis worden, Charlie Kirk, 31 Jahre alt. Er stand an für die Gerechtigkeit, er stand an für Gott, er stand an für Gott in Wort, er stand an für die rechte Seite von der politischen Welt. Und ein junger Mann, der auch Gott in genug bedürftig ist, wo die Vergebung gut fehlt, der hat ihm abgedient mit einem Schuss. Wo schuld, das Charlie Kirk hat eine gesunde Schmacke früh, was auch eine Leib hat für Gott, 2 Schmacke Kinder, nie aus seinem Leben tuschwen zu eingemerkt worden. Das Wort Gottes ist die Antwort für diese Weg, meine Freunde. Das Wort Gottes sagt, dass wir Menschen sind von Natur sündlich und es fehlt ein Heiland. Die Antwort ist nicht andere Menschen ablehnen. Die andere Menschen ist nicht Lüder Braun ist der Nächste oder Kleiker sein ist der Nächste. Die Antwort ist immer Gott in Wort. Was sagt Gott in Wort uns? Dass wir sind verloren. Wir leben in eine düstere, dunkle Welt, was gefallen ist. Diese Welt ist in 2. Und diese Welt ist Wut, und diese Welt ist Angst, und diese Welt ist eine Wut. Und dann ist die friedliche Heiland gekommen. Hat uns gewesen, wo wir leben sollen. Hat uns gelehrt, wer Gott wir. Und er ist gestorben für uns und abgestanden. Das ist das jede Wort Gottes, mein Freund. Das Wort Gottes mehr kann es besser sein, diese Vers. Wer sich an Gott in Wort hält, der wird besser leben wollen. Das wies uns, wo wir leben sollen. Sogar mit Geldgeschichten. Die Schrift sagt so eine Dinge, es ist nicht zu schwer Schuld umgehen. Nicht zu schwer unterschrieben für die Nächsten seine Schuld. Das Wort Gottes lehrt von Verabplan. So viele Menschen, die keine Geld haben, die haben gleich verabgeplant. Die denken gleich an den Winter, nicht so? Das Wort Gottes hat alle Antworten für uns Leben. Das Wort Gottes lehrt, wo Lied sollen fertig werden. Zu Gott helfen, sollen verreden, den anderen ehren, den anderen leben des uns selbst. Wir leben haben für Gott. Die Antworten sind in Gottes Wort. Was ist Gottes Wort? Gottes Wort ist ein Liebesbrief. Das ist ein Brief
wat een lover geschreven heeft te zijn naar de lover. Dat is 40 beker geschreven over 1500 jaar van, het zijn 66 beker geschreven over 1500 jaar van 40 schrijver. En wat is het om wonderen is dat 40 mensen over 1500 jaar zijn zich alle einig en hebben dezelfde geschichte. Dat is bloß een God wat dat kan doen, niet zo? Dat Wuaht Gottes is krachtvol, dat Wuaht Gottes is levendig. Dit is een andere buik als bloß een buik wat ik bij een buikstuk hebben kan, en bij de library kan uitnemen. Dit woord heeft leven. Dit woord kan die ändern. So, nu red ik goed van dat is een love letter, dat is een brief van een lief, wat een lover geschreven heeft te zijn lover, zijn bruid. Waarin de schrift zegt in Christus, dat is een part van het kerk, van de gemeente, en de gemeente dat is Jezus zijn bruid. Nu heeft God een brief geschreven, een liefdesbrief te zijn bruid. Weet je wat de bruid verder deed? De laagt die bruid weg, wo een diestra eik en die leest hem gleich. So God heeft ons zijn woord gegeven. En den zullen we lezen. En dat woord zullen we horchen. Over CD, over tape, over radio. En wer lezen kan, zal het zelfs lezen. Wer uitwendig leren kan, zal het uitwendig leren. Dat catechisme kan al irgendwer uitwendig. Maar waarom willen we niet meer Bibelversen uitwendig leren? Dan hebben we beides, niet zo? Te veel wat laat die bruid dem liefdesbrief bloß wil lezen en leest hem gleich. Het Wuaht Gottes is niet bloß für den Lehrer. Dat is niet bloß für den Ältesten, oder für den Prediger, oder für den Diakon, oder für den Priester. Het Wuaht Gottes is voor allen. Het Wuaht Gottes is niet bloß für die, wat die uitgeleerd zijn. Het Wuaht Gottes is voor den Jüngsten, für den Ältesten, für den Armsten, für den Reichsten, für den Grazen, für den Kleinsten. Het Wuaht Gottes is voor allen. Nu wie William Tyndale, die hadden verlangen, Gott zijn woord te übersetzen van het Latijns naar Engels. Nou, vroeger sagen waarom? Het Wuaht Gottes is jedoch zo wichtig en zo dier. Maar zegt ik wel aan dat jeder vluchtjong wat de plegen deed, zal het Wuaht Gottes kennen in zijn hand hebben en in zijn hart. En hij übersetzt in Engels en dan wordt Luther verbrannt van de kerk wat te doen weer. Ik heb een vriend, die had zijn Bibel gelaten, zijn Bibelbuch. En dan vond hij mij, hij wist waar ik weer. Hij vroeg ik wil zijn Bibelbuch metbrengen. En het nächste Mal waar ik aan trafen bij, en we willen ons de nächste dag trafen, dan wil ik zijn Buch aan teruggeven. En dat is een nacht weer hij on zijn Bibelbuch. En de nächste Mars geef ik aan den en hij pakt het aan, hij kust het. En hij had zo'n grote lief voor het buch. Dat heeft me wat leren, dat leert me something. Zo'n lief, wat van een lief heb ik voor God zijn woord? Wat van een lief heb ik voor God zijn woord? De koning David heeft een grote lief voor God zijn woord. Hij wil het bij zich hebben, hij wil de dag na even denken, hij wil het leren, hij wil meer van God zijn woord. En dan worden we beter, we worden anderen. En weet je wat, we worden alle zo worden als de schrijver. Wer is de schrijver van het Bibelbuch? God zelfs, daar is een heel die juist. Je hebt mensen gebruikt, waar hij is de schrijver, hij is de dichter. En waar we zijn Buch lezen, zijn liefdesbrief, daar worden we alle zo worden als hij. De schrift zegt, we zijn alle zo worden als Jezus Christus. Wat hebben we dat? Wel, we moeten van Jezus Christus lezen, we moeten van hem horen, en dan kunnen we weten waar hij weer en waar hij dat hoort. Dankzij mijn vriend. Check dit video wellicht wieder. Dit wordt op YouTube te vinden zijn. Entschuldige, dit wordt even YouTube te vinden zijn of even WhatsApp status. Maar vertel de boodschap. God is zegen. Song to sing. What a loving God is He.